Na 4 jaar is het voorbij. Ja. En nou, een mooi afscheidsfeestje. Ja. Ja. Wat is er nou het meeste bibelen in die fjouwer hier? Ja, wat is het meeste bijgebleven? Het is ontzettend veel. Ik denk hoe we de gemeente natuurlijk aantroffen. Hè, met grote zware tekorten. Met heel veel uitdagingen die erop aankomen. Corona, Oekraïne. Maar als we nu terugkijken, dat het er toch best wel heel mooi bij ligt. Ja, ik ben in 2000 begonnen als raadslid. En toen heb ik wel even fjouwerier Utrecht, maar uiteindelijk fractievoorzitter worden en de laatste fjouwerier wethouder. Dus ja, dat is best heel skoft. Is er één dingetje wat er echt uitspringt, wat je zegt van nou, dat... Uit de wethoudersperiode, omdat je daar de meeste kans hebt om dingen te presteren. Maar dat is voor mij wel de Nije Westermaar. Die geweldige voorziening, maar die erkenning van NOC en NSF. Maar dat we dat met inwoners en met voetbalverenigingen en als gemeente gezamenlijk deelzet hebben. Ja, daar heb ik wel heel erg van genoten. Ik van het proces. Je sluit een periode af waarbij je met het en ziel van de publieke zaak van het Tjerksgebied werken gaat. Wij nemen alle jaar die hier binnen afscheid van heel belutste bestuurders. Altijd begeer maar de inhoud en neer te beroerd om een stapje hutter te rennen. Wethouder kost natuurlijk heel veel tijd. Ik bedoel, Ja. wat zie je nog met al die vrije tijd? Nou ja, het gemiddeld 60 uur in de week. En nou gaan we eens even kijken hoe. Maar ik heb een jong gezin, hè. En die vinden het ook wel leuk dat ik wel eens wat vaker thuis ben en niet elke keer de hortel ben. Dus we gaan zoeken. We gaan ook eerst heerlijk op vakantie. Een prachtig mooi 10 maanden rond de fjouwer hier. We hebben hele mooie dingen met het einde. Dus een protte slagen. Dus we zullen deze wethouder missen.